We zijn heel blij dat we de samenwerking weer hervat hebben. Want dat is nog een beetje te doen om tussen Curaçao en Bonaire te reizen qua financiën. En we zijn heel erg aan elkaar gewaagd. En we hebben dezelfde ideeën om de kinderen zoveel mogelijk op te leiden in waterpolo, zoveel mogelijk laten spelen. Dus ja, heel belangrijk. We wachten nog op Aruba tot ze een goede jeugdafdeling krijgen, zodat we ook met Aruba meer waterpolo contact kunnen hebben. Want dat is ook, zowel Curaçao en Bonaire hebben alleen maar een team van waterpolo. Ja, dat klopt. Bij Aruba heeft ook wel senioren, maar geen junioren, geen jeugd. En de andere eilanden hebben wel waterpolo jeugd. Trinidad, Barbados. Alleen om daarheen te gaan ben je al veel meer dan $1000 kwijt aan het ticket. Dus dat is eigenlijk geen optie. Als we in de buurt spelen, dan proberen we naar Miami te gaan. Dat is nog een beetje te doen. Maar dat ging ook dit jaar en vorig jaar niet door de corona. Ik was blij verrast als trainer en coach. We hebben zeker heel veel vooruitgang geboekt. En we hebben goed partij kunnen geven aan Curaçao. De eerste wedstrijd was spannend. En de tweede wedstrijd was eigenlijk niet meer spannend. Want we hebben echt op een goede manier, met een goede tactiek en een goede inzet en een goede verdediging. Allemaal dingen die je als coach wil zien in je team. Heb ik zien gebeuren en bij elkaar komen. Het is net alsof je de vruchten plukt we zijn al 6 of 7 jaar bezig. Jullie hebben ook al heel vaak gefilmd. Dat nu het waterpolo-spel er echt uit gaat komen. Wat ook belangrijk is, want ik had wel een gesprek met de coach van Curaçao, is toch een zwembad voor die waterpolo-sport. Wat kunt u ons hierover vertellen? Ja, er zijn plannen. We hebben vorig jaar veel interviews gedaan met KNZB, VWS, om een feasibility study zijn ze aan het maken van hoe kunnen we een zwembad hier doen en hoeveel gaat het gebruikt worden, wat gaat het kosten. En ik denk dat ze heel positief erover zijn. De definitieve knoop is volgens mij nog niet doorgehakt, maar ik verwacht dat we over een jaar of 3 een goed zwembad hier hebben. Kinderen, mensen die waterpolo willen spelen, kunnen ze nog aanmelden bij jou? Ja, altijd. Iedereen is welkom. Je mag ook altijd eerst komen uitproberen of je het leuk vindt. De trainingen zijn eigenlijk bijna elke dag, zo rond 5:00. Als je hier aan de waterkant komt, is er iets bezig en dan kan je informatie krijgen wanneer jij, op welke leeftijd, wanneer jouw trainingen zijn. En senioren zijn ook welkom. We hebben met onder 12 gespeeld, maar we hebben voornamelijk mix gespeeld. Dus Curaçaose en Bonaireaanse spelers in één team tegen Curaçao's en Bonaireaanse spelers in een ander team. Dus U12 heeft niet Curaçao-Bonaire gedaan. U14 hebben we ook die mixen gedaan, maar we hebben ook 2 wedstrijdjes gespeeld. En de eerste wedstrijd op vrijdag was 11-9 voor Bonaire. En de tweede wedstrijd was 7-2 of 7-3 voor Bonaire. Sebastian, we zijn hier bij de hoe zeg je dit? Waterpolo competitie. Je was hier een coach. Ik zie je redelijk jong. Hoe moet je een coach worden? Dus als je eigenlijk gewoon elke training komt en de headcoaches zien dat je gewoon goed meedoet en je komt gewoon bij elke training en je hebt gewoon goede ervaring, dan zullen ze je wel vragen of je voor de U12 en de jongere leeftijden dat je kunt coachen. En dus hier hebben ze gevraagd of ik assistant kon coachen en ook meerdere mensen zijn gevraagd om dus ook de tijden bij te houden en de scoren. En dus bij mij werd het ook gevraagd en dus kon ik coachen voor U12 en de U14. Yes. Maar jij doet ook de sport natuurlijk? Ja, ik doe de sport al 6, 7 jaar. Al sinds mijn 9e. Dus ik doe het al best wel lang. Maar ja, dus als je al wat langer doet, helpt het ook. En voor dit sport, als je al een beetje een achtergrond hebt van zwemmen, en dat had ik zelf ook. Dus ik deed zwemmen wat langer, maar nu ook waterpolo. Dan helpt het ook natuurlijk wel. En ook met zwemmen is dat een heel belangrijk deel van het sport. Voor andere jongen die nu naar je kijken, wat is jouw boodschap voor deze jongen met wat betreft waterpolo?
Zeker is het super leuk als jullie mee kunnen doen. We hebben nog mankracht nodig, want dit jaar zouden we eigenlijk met de U16 naar Miami gaan. Maar dat kon jammer genoeg niet door, omdat we dus niet genoeg mensen hadden. Dus zeker doe gewoon mee. Dat is super leuk. Als je het niet leuk vindt, ja, het is niet voor iedereen. Maar het is, je kan het altijd gewoon mee proberen. De eerste les kost niks, dus ja, er is geen reden waarom je het niet zou doen.